Hoi allemaal, in dit filmpje wil ik laten zien hoe ik deze kaart heb gemaakt. Ik heb de bloemen gestempeld in drie verschillende lagen en een achtergrond gesponst met een soort doily. Dus ik ga laten zien hoe ik deze kaart gemaakt heb. Om te beginnen ga ik eerst de bloemen stempelen. Dat heb ik gedaan met mijn Stemparatus. De bloemen komen uit deze stempelset. En dan heb je eerst de onderste laag. Een laag die er bovenop past. En dan nog een laagje. Zo ook met deze. Ook met knopjes. En kleine besjes. En dan ook nog bladeren. Ik begin met heel licht roze. Deze kleur is er niet meer, maar ik vond hem zelf heel erg mooi erbij passen. Even een stempel. Ik heb de stempels allemaal al uitgelijnd, dus dat is makkelijker stempelen. Dit is Rococo Roos. Daar heb ik de tweede laag mee gedaan. En dan nog Sherry Cobbler. Dat is Bordeaux rood, zeg maar. De Stemparatus is heel makkelijk, want je kan vier borden tegelijk gebruiken, omdat je ze op kan tillen en dan kan draaien. Dus dan kan je de achterkant ook gebruiken. Ik vind het echt ideaal om mee te stempelen. Zo. Dan heb ik hem. Deze al een keertje gestempeld. En we draaien hem ook nog een keertje om. En dan kun je de andere kant stempelen. Maar dat heb ik al gedaan. Dus anders dan wordt het filmpje zo lang. Dan gaan we beginnen met de basiskaart. En de lichte kleur inkt. En een borsteltje. Je kan ook een sponsje gebruiken. En ik heb een doily. Deze is van Vellum. Ik leg hem een beetje schuin op het papier. En dan wrijf je eigenlijk heel licht over over je karton, over je doily heen. Als je hem weghaalt, dan zie je het licht van de doily erdoor. Dan heb ik ook de binnenkant gedaan. Zomaar een puntje. Een beetje ter versiering. Je kunt ook nog met een spikkelstempel een paar spikkels zetten, als je dat leuk vindt.
Het hoeft niet. Die even aan de kant. Zet eventjes de filmpje op pauze en dan knip ik even de bloemen uit, want dat is zo. Eentonig om naar te kijken. Ik knip de bloemen met een klein randje. Inmiddels heb ik de bloemen uitgeknipt. Dus even de lijm pakken. En de rest van de takjes die ik gebruikt heb. Deze takjes komen uit de stanzenset die bij deze stempelset hoort. En dan heb je echt heel veel verschillende mooie takjes. Ook de stempels kun je uitstansen. Maar dit zijn extra takjes zonder stempels. En eigenlijk gebruik ik ze best wel veel. Deze mooie bordenrand die zit in de stempel, in de stanzenset van de bloemenstempel. Die ga ik er als eerste op plakken. Nee, hij heeft er geen zin in. Ik wil een speld pakken. Ik doe even een lijm op de beetje dikkere, volle stukjes. En dan blijft het al gewoon zitten. Dus deze plak ik zo op. Je hoeft echt geen hele grote klodders lijm te gebruiken. Een klein drupje is al genoeg. Even vasthouden. Pakken we deze zo op. Deze plak ik met de dimensionals op.
En deze tak die heb ik echt in stukjes het steeltje eraf, want dat heb je niet nodig. Klein bloemetje. Aan de binnenkant. Plak ik ook een bloem. Maar leuk de versiering. Nu nog een strikje. Het strikje heb ik op een bijzondere manier gemaakt op mijn vingers. Dus je hebt je wijsvinger en je middelvinger. En je houdt je stukje lint, dus 75 centimeter. En dan wikkel je het eigenlijk zo. Om je... Een paar keer om je vingers en dan dat het netjes recht zit. En dan ga je met het lintje naar voren en dan aan de achterkant. Dus om je middelvinger eigenlijk langs de verkeerde kant. En dan stop je hem. Hier zo in dat gaatje. Dus dan trek je eraan. En nu stoppen we hem door de lus die je gemaakt hebt. En dan trek je het aan, het touwtje, het lintje en dan buiten je het van je dingen. En dan heb je eigenlijk een hele mooie dubbele, driedubbele, vierdubbele. Bij de Torhanza lint is dat weer heel erg mooi. Dan heb je toch een beetje vol... strikje. Strikje plakken op met een glue dot. En nog een tekst. Even kijken. De tekst van harte gefeliciteerd. Die komt uit de voorjaarswensen.
hem even uitknippen. En dan pakken we het op met een paar dimensionals. Ik kan mooi met van die halfjes. Dan heb ik nog een paar strafsteentjes. Zo, en dan is het kaartje klaar. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. En succes met maken.